De derde editie van de Kevin van der Rijt Memorial March eindigde vrijdagmiddag op het Schouwburgplein in Venray. Aansluitend was er een ceremonie om de Venrayse commando, die 15 jaar geleden is gesneuveld in Afghanistan, te eren. Hoe was de ontvangst hier in Venray? Ja, die was super. Dat was echt niet normaal. Daar kun je gewoon kippenvel van. Als je ziet dat er 5 pijpers komen die veur oplopen. Sowieso al muziek waar je een beetje emotioneel van wordt. Omdat Kevin is ook door een pijper toen bij de uitvaart, zowel in Afghanistan als in Venray bij de kerk. Beide pijpers zijn ook hier. We hebben er nog een paar bij gekregen. De pijper die veur opliep toen Kevin zijn groene bret behaalde, die is erbij. Ja, die mensen die vragen we spontaan, en die komen spontaan, die zeggen, wij komen. En dat is geweldig. En dat is met heel veel dingen geweest. We hebben mensen die we vroegen voor in de routecommissie, de verzorging van de commandohut. Ja, niemand is iets tekort gekomen. Die hebben zich ook echt uit de nood moeten werken. Want door het warme weer, want het is vandaag ook nog echt 23 graden geweest, nog gelopen een hele tijd met een bezwette rug op een redelijk strak tempo. Veel bloren hebben die jongens moeten prikken. We hadden een pauze van 25 minuten, een half uur, daar willen we zo strak aan houden. Maar we hebben gelopen als een Zwitsers precisiewerker waren. Prachtig mooie petit hier en een geweldige ontvangst. Hoe is het geweest onderweg? Nou, het is me niet tegengevallen. Ook niet helemaal mee, maar op zich is het geweldig mooi geweest. We zijn gisteravond met 64 man gestart. Helaas wat afmelding op het laatste moment. Met een bus naar het graf van Bakhuis Rozenboom in Oosterbeek. De eerst gestorven commando. Precies 80 jaar geleden ook. En van daaruit, we hebben dus ook een beetje de WO2-geschiedenis maar meegenomen. Ook in het programma wat we liepen. Via de John Ford Bridge, de oversteek in Nijmegen, ook een hele historische plek. In Linde, daar hebben we bij een oorlogsmonument nog bij stilgestaan, een eregroet gebracht en een kaarsje geplaatst. Door 2 jongens van de luchtmacht die meeliepen. En via het oorlogsmuseum zijn we gelukkig hier in Venray terechtgekomen. En dadelijk hebben we een ceremonie op het Kevin van der Rijt. Ja, en ook allemaal gewoon om Kevin nog te eren. Ja, echt mensen uit heel Nederland komen hier van bovenuit Groningen. De Zeeuwen, de verschillende Nieuw-Zeeland zijn er hier. Het zuiden van Limburg, uit Den Helder. Nou, dat is onvoorstelbaar. En we hadden binnen minimum van tijd hadden we ook een weglijst, maar we hebben helaas wat afzeggingen moeten hebben. We willen het om de 5 jaar blijven organiseren, dus ik ben benieuwd. Het is oneindig. Ik zal niet altijd, ik ben hier heel lang mee kunnen lopen, maar ik probeer nog zoveel mogelijk even mooie mensen mee te lopen. Ze zien gewoon geweldig. Kevin! Proost! Proost! Proost!